Weet je wat mensen tegen mij zeggen? Je bent 76, wat ontzettend leuk dat je nog zo aan het daten bent. Dat woord nog. Wat is dat, nog? Kom wat naar voren, jongens. Ze gaat meedoen aan een toneelstuk over liefde en seks. En hoe het zit als je 79 bent. Ik heb Philomena ontmoet in oktober 1958 op de Bredaanse kermis. En dat was liefde op het eerste gezicht. Ik wil graag dat jullie een moment in je leven bedenken waarin er iets belangrijks voor jou is veranderd. Ik zal je heel eerlijk zeggen, de allereerste keer toen dacht ik, lust, liefde en leed. Het gaat mij niet alleen om de seks, begrijp me goed. Eerst moet ik tederheid voelen, anders kan ik niet geil worden. Ik moet als het ware een man kunnen strelen langs zijn wang. Als dat niet kan, kan ik niet met hem. Ja, nee, dat klopt. Als ik een wang niet aan kan. Ja, dat vond ik zo mooi. Dat ja, maar je dat zei. Het is echt zo. Intimiteit is dat je geen geheimen meer hebt voor je lichaam, geen geheimen voor je gevoelens. En dat je dat aan elkaar prijsgeeft. En bij mij begint het met eigenliefde. Houden van jezelf. Je mag er zijn, to be. Ja, ik ben ze nog niet vergeten natuurlijk, hè, maar deze jongen is nog niet versleten.